Goedemorgen. Good morning. Het is zo morgen. Hey. Het is een morgen, inderdaad. Lekker, niet tafels vroeg, maar gewoon lekker. Gewoon lekker vroeg. Gewoon lekker. Gewoon, het is nog net niet heet. Het is nog, nee. Nee, Het is zo gloomy. Het is, verdorie, waarom, het is zomer. Waarom is het nou regenachtig en bewolkt? Ja, ik zei gisteren al tegen een vriendin van mij. Ik vind het, weet je, het is zomer en dan is het aan het regenen. Ja, oké, dat kan. Maar als het dan grijs wordt en donkergrijs wordt en niet gaat regenen, vind ik nog veel erger. Ja. Want dan wordt het zo heel erg bewolkt opeens buiten. En dan wordt het, mijn kamer wordt dan opeens heel erg donker. En dan gebeurt er niks. En dan denk ik, ja, maar dan hoeft het ook niet grijs te worden. Dan had je ook gewoon zonnig kunnen zijn, toch? Even tussendoor. Ik krijg nu net een berichtje. Het gaat vast over dadelijk. Maar ken je de Disneyland Railroad nog in Disneyland Parijs? Dat ding wat al heel lang niet meer werkt. Ik krijg nu net een berichtje van Inside Ears dat hij officieel op 15 juli met de parkreopening opent. Dus dat is al fijn, want vorige week werd er nog 1 augustus gezegd, maar hij gaat gewoon open. Hij gaat weer rijden. Gelukkig. Dat is echt zoiets typisch wat, ja, Walt Disney was altijd van de treintjes en zo. Dat hoort gewoon in dat park. En dat was er heel lang niet. En nou is het er wel weer. Het is ook een manier om mensen niet naar elkaar te laten passeren natuurlijk. Dus dan wordt dat park net iets rustiger. Met hoeveel passen er dan nog in? 15 mensen. Dus ja, dat zijn er toch 15 mensen die op een andere plek hebben zitten. Oké. Als jij even vol praat, eventjes heel even, ga ik eventjes 1 minuutje een tweetje plaatsen. Want dat is natuurlijk wel breaking Disney news. Voor, dat moet je zeker plaatsen. En dat gebeurt gewoon live in die uitzending van DNS. En mocht je dat nou heel leuk vinden, tot Davy gewoon andere dingen aan doen is tijdens zo'n podcast, ja, dan kun je dat gewoon laten weten in de comments hier beneden. Maar nog beter, doe even een reactie bij iTunes, bij de podcast-app. Dan laat je daar gewoon een 5-sterren of een 4-sterren recensie achter. En dan zeg je gewoon, hey Davy, wel even opletten als je aan het twitteren bent. Ik luister alles wat je zegt. Want je hebt nu een spelfout gemaakt en die staat ook gewoon nu op Twitter. Nou, nog wel hè, er komt ooit een edit button. Ja, er komt een edit button. Als Twitter dat ooit gaat toestaan. Ik ben benieuwd wat er gaat gebeuren. Maar ik moest die tijd vol praten, dus dan is dat gewoon dit een prima promo-momentje van als je nu in de Shark Talk feed luistert. Ik heb besloten tot dit... Kijk. Moet ik nou mijn gesprek opeens afkappen? Nee, gewoon lekker doorgaan, joh. Ik vond je lekker bezig. Luister je dit nu in de Shark Talk feed of in de Q-Talk feed? Dit is de laatste aflevering, want het is de 3e. Aflevering van DNS die in deze feed gaat plaatsvinden. Wil je dus ons blijven luisteren? Ga dan gewoon naar de DNS feed, want daar is dat ding voor. En zo kan ik ook weer een beetje mijn feed van Shark Talk ook een beetje weer in gaan richten naar de Shark Talks. Want vanavond, als ik het heb, vanavond is het 8 juli, komt de eerste Shark Talk uit. Een beetje, ja, het is nog geen post-corona natuurlijk, maar ik ga weer bij mensen op bezoek en ik ga weer dingetjes opnemen. Wat heel fijn is dat het weer kan. Ja, daarom. En dus dat ga ik ook weer doen. En dan is het gewoon handig dat deze feed niet meer overstroomt met allemaal andere podcastnamen dan Shark Talk. Want dat hebben we nu wel lang genoeg gedaan. Dus iedereen die luistert op een andere feed dan DNS, ga naar de DNS-feed. Laat daar een reactie achter als je dat kan doen binnen iTunes. En dan worden we ook weer beter gevonden. En luister je een van deze podcasts nou toevallig op 15 juli, terwijl je in de Disneyland Railroad zit, zoek even en zwaai even, want ik loop er vast ergens rond. Nee, lekker man dat je weer... Lekker dat je weer gaat beginnen. Met je goede podcasts. Ja, we moeten toch iets. En ik vond gewoon geen goede manier om met andere mensen, zeker niet langdurig te praten over dingen. In de lockdown tijd, zeg maar. Ja. We hebben leuke dingen gemaakt met Q-Talk, maar dat was toch meestal niet de aantal uren die we normaal aantikken met een Shark Talk-achtig ding. En je moet natuurlijk ook altijd iemand vinden die ook beschikt over fatsoenlijke opnameapparatuur. Dat kan dus niet altijd. Nee, en ik heb echt geërgerd aan zoveel podcasts die dan toch datzelfde proberen te doen als wat wij. En die dan gewoon inderdaad de microfoontjes... Ja, of nog erger, gewoon een Skype... Ja, fokker, geen probleem, maar gewoon een Skype-feed doen en dan geen editor opzetten, waardoor het gewoon ook heel ruizig blijft klinken. Dat ik denk, ja, maar... Oké, je kunt moeilijk aan de andere persoon uitleggen wat ze moeten doen. En je kunt al heel moeilijk uitleggen dat ze een nieuwe microfoon moeten kopen. Maar een USB-microfoon is niet zo heel duur. Nee, je hebt ook wel voor heel weinig geld een leuk microfoontje. En voor je Skype-gesprekken en je teamcalls en dat soort dingen is het geen overbodige luxe op dit moment, zou ik denken. Nee. En zeker niet als we nog veel langer thuis blijven werken en meetings op deze manier blijven doen. Dus investeer daarin. Maar oké,
Maar het is nog veel lastiger om uit te leggen hoe je dan dat zou moeten opnemen. Dus daar kan ik wel iets van voorstellen. Maar edit het dan even een beetje tot het geluid wel een beetje beter klinkt. Dus iedere podcast die begon met... ja, ik zit met iemand op Skype. En ik hoor op dat moment zo nog... En dan daar een stem doorheen, dacht ik... Okay, kijk, wij zitten ook op Skype, maar jij hebt je eigen audiospoor en ik heb mijn eigen audiospoor. Ja. Dus dat is... Ja, en in de worst case scenario hebben we gewoon dadelijk dat Skype-ding, hè? Als deze opnames... Daarom, als er iets glitcht, heb je altijd het Skype-ding. Dan edit ik de sound even. Dan zorg dat het een beetje oké klinkt. Kom op, weet je? Maar dus iedere podcast die daar op die manier op begon, heb ik gewoon afgesloten. Want ik trek dat gewoon niet meer op die manier luisteren. Het moet wel een beetje kwaliteit zijn. En je mag er ook best op investeren, denk ik dan. Maar, ja, toch. Hey, we gingen niet klagen, want er mogen weer allemaal leuke dingetjes. En jij wilde vandaag, zoals iedere week het thema is, iets met Disney behandelen. Ja, maar er gebeurt iedere week wat in die wereld. En het is toch... Kijk, Davy staat voor Disney, dus dat is... Kun je niet gewoon een Disney-podcast beginnen? Nou, die bestaat al. Ja, nee, die heb ik vannacht ook geluisterd. Ik krijg hem straks pas. Ik wens je veel sterkte. Is het geen leuke podcast? Nee, ik vond het echt... we luisterden al 201 keer, maar het was niet zo... Waar ging het over dan? Ja, hetzelfde waar wij het over gaan hebben zometeen. Maar dan zonder passie? Of, en heel negatief. En toch denk dat zijn ze echt nooit. Oh. Dus het was een beetje... Terwijl ik ben hartstikke positief, Mr. Shriek. Ja, daarom. Dus wij gaan het gewoon lekker positief invliegen vandaag. Dan komt er in ieder geval nog een beetje positiviteit uit die Disney-parken. Want ik heb verschillende verzamelingen. We gaan voetballen. Hey. We gaan voetballen. Inderdaad, de NBA die heeft Disney's Grand Floridian al voor een deel overgenomen. Dat is een gigantisch hotel vlak bij de ingang van Magic Kingdom. Ja. In Orlando, Florida. En die gaan daar lekker bivakeren. Die gaan daar met z'n allen samen in quarantaine. En die gaan basketballen. Ja, maar ook voetballen. Want ja, voetballen gaat ook komen, ja. Vannacht, 8 op 9 juli, begint daar het toernooi. Een maand lang voetbal in Disney. Plek zat. Plek zat, want hoe kan het zijn dat er zoveel plek is? Ja, goed, die hotels die staan allemaal leeg. Ja. Die hebben hele beperkte capaciteit de komende periode. Dus die kunnen daar makkelijk met z'n allen bivakeren. Disney World is echt een stad. Dus het is echt aangelijnd als fantastische doorvoer van mensen. Lekkere wegen. Maar die hebben ook een heel sportcentrum. Dus die kunnen daar voorlopig flink lekker trainen. Lekker spelen. Het kan gewoon allemaal afgemaakt worden daar. Dus ik vind dat een leuk idee. Ik denk dat het op een hele veilige manier is daar. Dat je lekker afgesloten dat gaat doen. Ik ben daar wel positief over. Ja, want wat ik al zeg, vannacht begint het. Het zijn 54 matches die ze gaan spelen in 6 groepen. Hè. Dus echt een pooltoernooi, zeg maar. Ja, het wordt echt zo'n beetje zo'n WK-toernooi-achtig iets. Ja, hè? En uiteindelijk komt er één winnaar uit de pot. Wat toch echt wel even wat veel beter is dan hoe Nederland gewoon gezegd heeft... jongens, we stoppen er helemaal mee en wat jullie gedaan hebben, jammer maar helaas. Ja, alleen het verschil is dat wij geen groot resort hebben zoals Disney. Nee, waar ze even terecht kunnen. Dus er is hier wel over gesproken, weet ik. Kunnen we niet één stad pakken? We gaan allemaal naar Amsterdam, Eindhoven of Rotterdam toe, want dat zijn de grotere stadions. En we gaan daar in een soort lockdown-situatie zitten met alle teams. Dat is gewoon niet te doen voor Nederland. Nee, okay. In Amerika is dat gewoon een stuk beter geregeld, omdat er gewoon de plek voor is, al in ieder geval, deze locatie. 1 team heeft zich afgemeld, omdat daar op dit moment 11 coronapatiënten in zitten. Dus dat was wat moeilijk om een elftal op te stellen. Dan heb je alleen je reservespelers over. Ja, dus die doen niet mee. Maar alle andere teams wel. En dat is natuurlijk ook wel een hele goede zet van ze. Inmiddels Engeland heeft een kampioen. De UK heeft een kampioen. Italië is nog een beetje spannend. En zij gaan echt een toernooiversie ervan houden. Vind ik heel leuk, want er is gisteren lekker alle kansen open. Ja, dus het biedt ook echt wel ook wat voor die teams. Hè. Je bent ook echt nog ergens voor aan het spelen. En dat zie je nu ook. Hè. De teams die al kampioen zijn, ja, wat ga je nu nog doen? Want alles is een risico. Alles is eigenlijk niet meer nodig, want je hebt kampioenschap al binnen. Ja. En dan is het een beetje uitspelen. True. Maar mijn absolute nieuwtje van deze week, Shriek. Vertel het. Ik zeur vaak over Disneyland Parijs. Dat er dingetjes niet goed geregeld zijn. Digitaal gezien is het altijd al een drama daar. Maar ik neem mijn pet diep af. Ik zie het gebeuren, live in de livestream. Disneyland Parijs heeft vorige week donderdag
uit het niets, dat was dan het enige jammere, uit het niets een reserveringssysteem voor de parken geopend. En dit ging foutloos. Foutloos? Er was een wachtrij. Toen dacht ik, dit gaat een drama worden, want dan zie je de hele tijd zo'n Big Thunder Mountain rijden die wat aan het laden is. Je weet niet precies hoe lang je in de rij staat, maar ik was er na een uurtje was ik erdoor. Dat was punt 1 veel sneller dan hoe de Efteling of wat dan ook in Nederland gefunctioneerd heeft. Ja. En ik kon gewoon netjes mijn annual passen toevoegen. Mij, van mijn broertje. Want er waren extra dagen ingecalculeerd. De 13e en de 14e juli. Dus ik ga eerder. Zijn de annual pass previews. Die kon ik heel makkelijk reserveren. Maar ik zat nog steeds in dat menu. Dus dan had ik zoiets van, oké, ik reserveer ook die 14e en die 15e... die ik al voor heel veel geld ergens anders geregeld had. Het was zo gepiept. En je kon 4 dagen... Ik heb van mensen gehoord, die hebben gewoon 2 weken achter elkaar reserveringen gemaakt. Dus dat kan ook. Maar ik was binnen een vluk en een zucht was ik binnen. Ik had niet gedacht dat Disneyland Parijs dit zo op orde had, digitaal gezien. Maar ze hebben het en daar ben ik heel erg blij mee. Maar wacht even, hè, want we hebben het daar volgens mij vorige week en die week ervoor ook over gehad. Eerst was het rumored, daarna was het dit gaat gebeuren en nu is het gebeurd. Je zegt nu, je hebt voor de 13e... Ja, de 13e ga ik volgende week maandag... Is een previewdag. Maar is een annual pass previewdag. Oké, de 14e is dat ook? Is dat ook. En de 15e gaan ze officieel open voor... 15e gaan ze echt open voor publiek. Maar je kunt... je reservering staat los van je ticket. Toch? Mijn reservering is gewoon direct gelinkt aan mijn pas. Oké, maar dat is voor jou in dit geval. Maar iedereen die er nu heen wilt... Iedereen die er nu heen wilt... Moet dus een reservering krijgen en een ticket. Er zijn tickets op datum te koop. Ja. Dus het zijn 1 dag tickets en die kun je gewoon op datum kopen. Dan kun je een ticket kopen dat je alleen naar Disneyland Park gaat. Of je pakt een hopperticket op datum. Maar dan hoef je dus geen reservering meer te maken. Oké, dat is automatisch voor Disney. Dat is dan automatisch gewoon voor die dag. Als die op zijn die ook op. Dus eigenlijk alleen als je een ticket zou kopen zonder datum... Ja. Dan moet je nog een reservering plaatsen. Ja. Dus eigenlijk is het maar een hele kleine selecte groep... waarvan ze niet weten wanneer ze komen. Dat zijn de annual pass holders. En dat zijn de mensen met een open ticket. Precies. Ja, en wat Disneyland Parijs aan de voorwaarden heeft toegevoegd... is dat je met je annual pass niet gegarandeerd bent van binnenkomst. Dus het is niet verplicht om die reservering te hebben. Want is er nog capaciteit over... kun je ook zo naar binnen lopen en zeggen van... hoi, ik ben er vandaag... Zou dat te maken hebben met opschaling? Dit heeft gewoon, misschien met opschaling, maar dit is denk ik gewoon puur juridisch jezelf indekken. Want het zijn gewoon de voorwaarden van je pas. Je mag 365 dagen per jaar naar binnen. Ja. En dat mag nu ook nog. Soort van. In principe. Ja. Maar het reserveren ging echt heel easy, want ik keek de volgende ochtend en ik kon nog steeds voor de 13e reserveren. Inmiddels is het uitverkocht. Ja, oké, maar het kost ook wat tijd, ja. Ja, het ging echt heel makkelijk. Maar dat betekent dus dat jij volgende week 4 dagen daar bent? Oh, zeg het nog een keer. 4 dagen? Ik ben volgende week 4 dagen in Disneyland Parijs, jongens. En dan ga je gewoon op het bankje in een hoekje ga je slapen? Nee, ik ga mijn camera in de hand nemen en ik ga elke steen vastleggen daar. Gewoon voor de zekerheid, want stel er komt nog een keer een lockdown, dan heb je in ieder geval alle stenen. Serieus, ik ga wel echt meer filmen dan normaal. Dingen die ik normaal niet zou doen, want je weet het niet. Je weet het niet. Ik ga nu echt gewoon iedere keer dat ik daar bij de content schieten, want... Je kunt hem maar beter in je backpocket hebben. Precies. Maar ik heb wel leuke ideetjes. Dus, maar wacht even, je vertelde vorige week, of de week ervoor alweer, ik vergeet het steeds, dat je toch voor een aardig bedrag een ticket had weten te bemachtigen. Wat heb je daarmee gedaan? Kon je dat goed toen ik dat ticket ging bemachtigen, daar was eerst wat denkwerk voor nodig. Want ik dacht, jongens, ga ik dit echt doen? Het was €875. Oh, nu wil je het wel vertellen, hè? Ja, nu kan ik het vertellen. Het was €875 voor 1 nachtje in een luxe hotel. En ik moest er nog eens voor mijn broertje en voor mij een 2 dagen ticket kopen terwijl we een enige pas hadden. Maar goed, waren we gegarandeerd van entry. Een ticket is ongeveer €100 keer 200 keer 2 is 400. Dus de andere 400 was voor je hotel. Juist. Ik was gewoon echt ik was bang. Ik denk dat wordt 1 groot drama. Ik bereid me voor. Want ik wil er zijn. Ik ga het niet door mijn neus laten boren. Maar er stond wel op die site al, boek nu flexibel tot 7 dagen van tevoren. Gewoon kosteloos annuleren. Dus ik heb vorige week lekker gebeld. Die dag dat het donderdag open ging. Telefoonlijn eruit. Want iedereen was aan het bellen.
of course. Want je kon natuurlijk ook via de telefoon gewoon een ticket reserveren. Dus dat is heel druk. Maar afgelopen vrijdag kreeg ik ze te pakken. Wel nadat ik 1,5 uur een wachtmuziekje heb gehoord. Ja, weet je, het is €1 per gesprek. Dus op zich, het is gewoon wachten. Ik snap dat heel veel mensen nu bellen, want het was eventjes wel een reden om te bellen. En ik kreeg een Belgische mevrouw aan de lijn. Het was binnen 3 zinnen geregeld. Ik heb mijn annuleringsbrief en binnen 6 weken krijg ik al mijn geld terug. Dus dat is heel netjes geregeld. Dat is zeer netjes geregeld. Dus je kunt dadelijk gewoon... Vooral ook omdat ik eigenlijk een plekje bezet had gehouden. Want nu het is weer open, dus ze kunnen het weer gaan verkopen. Maar voor mij was het gewoon financieel gezien handiger om te annuleren. Dat is eigenlijk een reden die normaal echt absoluut niet ter beschikking is. Nee, oké, maar we leven in een andere reserveringstijd, zullen we maar zeggen. Ja. En ze staan er ook gewoon zelf toe. En dit is ook gewoon even onderdeel van hun business. Maar andere puntje was even voor die 13e en 14e een hotel zoeken. Was even lastig hoor. Want al mijn gebruikelijke hotels, die gaan allemaal pas later open. Dus toch op de bankje slapen? Nee, ik heb wel een leuk hotel waar ik natuurlijk ook al vaker ga slapen. Alleen daar weet ik gewoon dat de internetkwaliteit normaal gezien iets lager ligt. Waarom gebruik je nog wifi van anderen? Waarom gebruik je geen 4G? Nou, ik kan op 4G ook niet snel uploaden hoor, in Frankrijk. Heb ik vaker geprobeerd hoor, maar... ik heb je verteld, als het echt nodig is, weet ik mijn spot in het park. Ja, dat is ook wel waar. Dus dan ga je daar gewoon even een ontbijtje pakken en dan... ja, daarom. Dan ga ik daar een ontbijtje pakken. Het is niet dat jij alle rides meteen hoeft te doen, want je hebt 4 dagen de tijd. Daarom. En ik hoor net dat de Disneyland Railroad weer open gaat. Het is superleuk. Dus je kunt gewoon in de Railroad kun je gaan editen. Ja. Hey, met je laptop op schoot. Ik wil wel, want normaal ben ik niet zo van het echt per se die dag dat online willen hebben. Met een vlog bijvoorbeeld. Maar zo'n Annual Pass preview, die is maar 2 dagen, is dat relevant. Ja, maar aan de andere kant, je kunt er natuurlijk ook gewoon livestreamen vanaf je mobieltje. True. Dus daar kun je nog iets mee doen. En dan kun je s'avonds gewoon editen. En het park is om 8 uur dicht, dus ik ga lekker editen. En dan gaan we het erop knallen. 's Nachts online en dan volgende ochtend een beetje uitslapen en dan opnieuw naar het park toe. Probably. Ja, nou ja, dat is toch een goede oplossing. Ja, dus ik was echt verrast over de kwaliteit van het reserveringssysteem in Parijs. Want ik dacht echt, het wordt een groot drama. Nou, ik was nog wel aan het denken, toen ik jou daar ook zo over hoorde praten, dan begint dat bij mij toch ook te kriebelen. Dus ik ga ook nee. Jij bent er ook volgende week. Ik ga ook met een annual pass die ik niet heb. Nee, ik had wel zoiets van, ik wil eigenlijk wel gaan, maar aan de andere kant, ik krijg het gewoon echt niet voor elkaar financieel nu, om gewoon even te zeggen van, ik ga daar toch een paar dagen heen. Mm. Het is toch een hoop geld als je iedere keer die tickets erbij moet kopen. Ja, zeker. Alleen hotel zou nog niet het probleem zijn, hè? Want dan pak je gewoon een ander hotel en dan betaal je huilend parkeerafdracht van 25 Ik huil 1 keer per jaar als ik mijn annual pass betaal. Ja, dat snap ik. Dus, in ieder geval, qua hoe vaak ik ga, is het een koopje. Ja, daarom. Dus het is bij mij zo'n, ik moet daarom, dan is het echt wel een flinke kluif iedere keer, hoor. Ja, nee, ik heb gisteren mijn vakantie rondgebreid, zal ik maar zeggen. Maar je gaat toch nog weg? Nee, ik ga niet weg, maar ik moet verplicht vakantie nemen en ik ben er nooit fan van. Dat heb ik ook al, ik denk al een jaartje of 13 niet meer gedaan. Maar ik moest nu weer verplicht een vakantie plannen, zeg maar. Niet dat ik niet op vakantie ben geweest, maar meer het feit van dat ik op een vast moment weg moet, zeg maar. Ja. Omdat we gewoon de zomerstop houden binnen de Poppodium Volt. Dus ja, ik ben de eerste 3 weken van augustus vrij. Dus toen dacht ik, ja, het nadeel van augustus is dat dat natuurlijk het piek is en iedereen gaat op vakantie en bla bla bla. Dat ga ik nooit kunnen betalen. Ja. Dus dat is gewoon super onhandig. Maar ik ga nog wel wat bedenken wat ik tijdens die periode ga doen. En een dagje naar de Efteling. Ja, maar dan is het ook weer tafelsdruk. Ondanks dat er niet iedereen binnen mag. Maar, snap je? Dus het is een beetje... ik moet een beetje gaan zoeken. Zeer zeker waar. Maar daar komen we ook wel weer overheen, zullen we maar zeggen. Maar het was geen Disney in dit geval. Komt wel weer als alles een beetje normaal is. Nou ja, en vooral als het een beetje rustigere tijd is. Want ik zoek altijd gewoon die rustigere periodes op. Voorheen, en dat kan ik nu nog steeds al gewoon vragen. Kijk, ik kan prima op een maandag, dinsdag of woensdag naar een park toe. Hè? Ik bedoel, als ik dat gewoon regel binnen de organisatie, dan kan ik die 3 dagen prima vrij pakken en dan werk ik 3 andere dagen. Ja. Maar nu is de vakantie echt gewoon 3 weken aan 1 stuk. Dus ja, nou, dan is dat maar zo. Hè? True.
Wat zullen we doen? Een liedje zingen. Een liedje, nou, dan ga jij een liedje zingen. Maar ik heb nog eigenlijk een heel klein beetje Disney nieuws. Ja, dan doe jij nog even je Disney nieuws. Want dan kunnen we een beetje vooruitblikken op Parijs natuurlijk volgende week. Maar gisteren was de eerste castmember preview in Disney World. Dus toen konden castmembers tot 3 gasten uitnodigen die een dagje naar Magic Kingdom en Animal Kingdom kwamen om de boel te testen daar. Dus jij bent vanochtend teruggekomen uit Amerika? Nee, was maar zo geweest. Was maar zo geweest. Nee, wat mogen die mensen doen dan? Die mochten gewoon een regulier dagje naar de parken daar. En, maar het zijn castmembers? Nou ja, het zijn castmembers plus 3 gasten. Maar die moeten toch gewoon werken? Ja, natuurlijk, maar er zijn op dit moment 2 parken van de 4 zijn er open. Ah, oké. Plus capaciteitsverlaging, dus niet iedereen is aan het werk. Elke dag, dus weet je, ze geven altijd een castmember previewtje. En dan komt vooral familie en volgens mij heel YouTube minnend. Florida zat er. Die kennen ook allemaal castmembers. Ja, ik moet zeggen, dat zag er echt heel erg leuk uit. Want een van de grootste klaagzangen die nu onder Disney-fans gaat is... Ja, er zijn geen parades, er zijn geen shows. Geen character meet and greets. Maar dat pakken ze zo leuk aan. Daar komt echt om de 10 minuten komt daar een nieuwe character cavalcade langs. Heel kort, van 1 of 2 wagens. Wat is een cavalcade? Cavalcade is gewoon een hele korte optocht. Okay. Gewoon heel kort. Er zijn van die character meet and greets op afstand. Allemaal duidelijk aangegeven qua capaciteit en qua social distancing op de grond. Volgens mij was de langste wachtrij 20 minuten voor 7 Dwarfs Mine Train. Dan denk je ook, wat? Dat is nog nooit gebeurd. Nee, precies. Dus het loopt er echt heel, heel smooth. Natuurlijk blijft het bizar dat Orlando open is met de steeds reizende corona-gevallen daar. Mm-hmm. Maar vrienden van mij zijn er geweest. En die zeggen ook, ik heb me nog nergens in Orlando zo veilig gevoeld als hier. Ja. Want er zijn echt weinig mensen. Er is echt heel goed... alles is goed geregeld qua afstand. Er wordt echt aanspraak gemaakt als mensen niet dat masker dragen. Dan word je aangesproken. De mensen willen ook daar. Want als je samenwerkt, blijven die parken open. Ja, ja. En de mensen die daar naartoe gaan, als het goed is, zijn die niet ziek. Dat heb je ergens van tevoren aangegeven, ja. Ja, en je hebt een temperature check. Nou zijn die ook niet heel erg betrouwbaar natuurlijk, maar het is altijd al meer dan niets. Mm-hmm. Dus ik kan me ook al voorstellen dat je daar veilig voelt dan gewoon naar de supermarkt gaan, waar dat allemaal niet gebeurt. Maar je zei Animal Kingdom? Ja, Animal Kingdom en Magic Kingdom die zijn nu aan het previewen en die gaan 11 juli voor het eerst samen open. Oké, maar Animal Kingdom heeft ook de Jungle Cruise, denk ik, hè? Ja, nee, Animal Kingdom heeft de Jungle Cruise, die is in Magic Kingdom. Ah, oké, ja. Animal Kingdom heeft die Safari. Oké, maar hoe doen ze dat dan? Want dat is echt bij elkaar in een bootje zitten. Ja, nou, daar hebben ze van die spatschermen geplaatst. Ah ja, dat is een oplossing. En in Animal Kingdom, in die Safari, die echt langs die echte dieren gaat bijvoorbeeld. Ja. Dat is ook zo. Je zit tussen die spatschermen en er is ook een plek waar een masker niet hoeft van Disney World. Want dat je daar echt in je eigen cocon zit, dus helemaal afgezet. En je bent in de open lucht rond aan het rijden, er komt allemaal lucht langs. Ja. Daar hebben ze gezegd, hier hoeft het eventjes niet, dan kun je eventjes bijkomen. Dat is wel op zich een goede oplossing eigenlijk. Want je zit ook echt alleen met je eigen groepje, echt afgesloten van anderen. Want ja, weet je, jij hebt een masker of je hebt die spatscherm, iets anders is er niet. Nee. Nou ja, het is natuurlijk ook een goede manier. Inderdaad, bij karretjes en zo snap ik het. Hè. Dan sla je 1 karretje over en niemand frames langs je zit en dat soort dingen. Maar bij dat soort dingen dacht ik van, oké, hoe los je dat dan op? En wat bijvoorbeeld de Magic Kingdom dat hebben, gebeurt. Ja? Kunnen ze dan ook niet gewoon de theatervoorstellingen doen? Want dan zet je gewoon tussen ieder bankje een spatscherm. Ja. En 1 rij vrij en dan... True. En het wordt ook wel hier en daar gebeurd. Want je had Mickey's PhilharMagic. Dat is bijvoorbeeld een 3D-show, een film. Mm-hmm. Daar waren rijen vrij en afstand tussen de rijen. Zoals we ook dadelijk hier de theaters weer open krijgen. Ja. Maar die voorstellingen die komen een beetje gaan het wel weer beginnen. Ik weet, Parijs gaat überhaupt deze zomer ook theatershows spelen. Dus dat zal een beetje wel komen. Maar wat ik heel goed vond om te zien bijvoorbeeld bij de Haunted Mansion. Zoals we hier Phantom Manor hebben. Daar in Orlando sla je daar de voorshow over. Ja. Je hebt de stretching room. Ik weet, als je een beetje Disney gemind bent, dan sta je zeg maar in een ruimte. En in Parijs ga je met je lift omlaag. Maar in Orlando loop je gewoon door. Daar gaat geen lift, daar gaat gewoon het dak omhoog.
Dus daar staat dus de pre-show die staat open. Maar dan worden al die karretjes waar je in zit. Er wordt 1 karretje gevuld, 1 karretje niet. Ja. En 1 keer in de zoveel tijd gaan alle karretjes leeg. Worden alle karretjes helemaal schoongemaakt. En gaat die 1 keer een hele rit alle karretjes leeg door dat ding heen sturen voor een beetje breathe. Ja. Maar wacht even. Dat betekent dus als je dus dadelijk, en dat ga je volgende week laten zien. Die gaat de Phantom Manor in. Ja, zeker ga ik die in. Gemist. En dan dat vierkantje, de lift waar je in gaat staan. Ja. Hetzelfde geldt voor de Tower of Terror, de lift waar je in gaat staan. Ga je daar met z'n tweetjes in staan? Gaat er een andere brug komen tussen de wachtrij en... Ik heb echt geen idee, want in Parijs moet wel de lift naar beneden. Ja. Dus hij staat bij de lijst van dingen die gewoon open gaat. Dus ik ben heel benieuwd wat ze gaan doen daar. Zie dat volgende week in de video's, in de vlogs van Google. En over 2 weken zal ik het jou lekker hier vertellen hoe het allemaal aan toe ging. Ja, dat heb ik het ook al lang gezien. Want... Maar dan hou ik nou op met mijn Disney-gezwets. Nee. Want als je dan toch op dat kanaal zit, hè, dan klik even op het linkje voor merchandise. Oh, inderdaad. Als je nog niet gezien hebt. Sharik, die heeft gewoon Disney Goofballs Back in the Magic merchandise aan, jongens. Ja, want Back in the Magic, vanaf volgende week, is Davy Back in the Magic. Daar ben ik het heel toepasselijk. En daar hebben we een leuk shirtje van gemaakt. Ja, er waren wat meer designs, toch? 3 designs? Ja, we hebben 3 of 4 designs online nu. Ja. En die zijn we gaan leuke dingen doen daar. Spoiler alert. Maar binnenkort komen er ook getekende designs op. Oh. Ik kan helemaal niet meer naar Disney. Ik moet al het geld aan jou geven. Ik hoor het al. Even kijken hoor. Ik heb meer op mijn beurs liggen. Ik krijg daar niet heel veel van, hè, Sharik? Nee. Maar het is altijd een leuke manier om het kanaal te supporten. Ja, dat dacht ik wel. Nou, ik vind nog steeds dat je gewoon een Patreon moet starten, hoor. Maar nee. Dus als je dan toch op het kanaal zit en je bent daar de leuke filmpjes van volgende week aan luisteren en het kijken, vooral luisteren ook. Dan koop gewoon even leuke merch. Volgens mij hebben jullie ook mondkapjes, toch? Ja, hebben we ook mondkapjes. Dus je hebt er ook nog iets aan. Toch? Ja, zeker. Ik heb ze zelf niet kunnen boeken of kunnen bestellen. Want die hebben best wel een lange levertijd. Dus als je nodig hebt voor een bepaalde datum, moet je bij de mondkapjes wel even goed naar de levertijd kijken. Ja, ik kreeg vanochtend ook weer een mailtje van hetgene wat ik gebackt had op Kickstarter van mijn mondkapje. Tot dat ook was ergens in eind augustus gaat worden voor Amazon. Ja. Dus, ik had echt in begin mei hadden wij van die Marvel mondkapjes besteld bij Amazon in Amerika. Ja. En die kwamen maar niet. En die zouden met de post geleverd worden. En toen werd die vertraagd. Het bleef vertraagd. En dan worden er nieuwe opgestuurd. Dus nee, vaag. Geen idee. Nou ja, blijft Amazon, hè. Je weet maar nooit. Gast had 10 miljard gemaakt in 1 dag. Holy Christ. Ja, ik heb wel sinds kort Amazon Prime. Dus misschien dat dat daarmee te maken heeft. Dan kun je video's kijken, hè. Leuke videootjes. Er staan ook wel leuke dingen op. Maar wat er nog veel leuker is, en als je dan toch nog iets moet subscriben op dit moment, ja, bruggetje, dan raden wij denk ik toch heel hard Disney Plus aan, lijkt me, toch? Sowieso altijd. Als je die niet of al niet had, ja. Het is nu natuurlijk voor heel veel mensen wel een extra zetje geweest. Ja, want Frozen 2 staat erop. En nog belangrijker, de making-of van Frozen 2 staat erop. Maar even inbreken. Die making-of van Frozen 2. Wat een geweldige 6-delige serie. Ik ben er nog steeds niet doorheen. Ik heb hem helemaal gekeken afgelopen week. Ja, omdat jij namelijk dat bent gaan kijken en ik iets anders ben gaan kijken. Waar jij gewoon nu geen tijd voor had. Maar ik snap nu waarom dat je er geen tijd voor had. Nee, ja, ik ga die kijken. Maar ik heb natuurlijk wel commitment met andere mensen in mijn leven. Zo van, die gaan we samen kijken. Dus ik heb die niet. Ik heb die commitment. Ik kijk gewoon 2 keer. Of 3 keer. Of in dit geval 7 keer. Maar waar hebben we het over? Ja, Frozen 2 toch? Nee, daar hebben we vorige week al over gehad. Nee, Hamilton staat er natuurlijk op Disney+. En daardoor lagen de servers down. Daardoor hebben ze miljoenen omgezet op een dagtijd. Niet normaal, hè? Allemaal nieuwe abonnees die dachten, ja, er is toch een week gratis. Nee, ja, het gewoon 70% nieuwe aanwas, volgens mij, las ik. Ja, het is een heel goed excuus. Het is een heel goed excuus om nu een maandje Disney Plus te nemen. En ja, je moet ervoor betalen, maar dit is het meer dan het geld waard. Plus erbij, dat is 2 uur en 40 minuten ben je daar aan kwijt of zo. Het is niet heel lang. Het is maar 2 uur en 40 minuten. En daarna heb je nog zeg maar 30 dagen over om andere dingen op dat kanaal te kijken. Als je dan toch maar 1 maand je abonnement wilde betalen. Maar Dan haal je er ook de dubbele dwars uit.
Het enige, ik breek even in Amerika is het helemaal prima. Ik heb er ook niet zo heel veel moeite mee, maar er is één ontzettend punt van kritiek. Daar is alleen maar Engelse ondertiteling. Ja, niet over zeiken. Echt niet over zeiken. Nou, ik wel, want er zijn heel veel mensen die wat niet zo heel erg in de Engelse taal zitten hier in Nederland. Die hebben we gewoon. Nee, dat snap ik. Die kunnen dit gewoon niet volgen. Nee, maar het is een musical, dus je kunt luisteren. Dus... Nee, maar waarom heb je Disney Plus in Nederland ook en er is nog bij opening geen Nederlandse ondertiteling? Omdat het gepusht is geweest. Heel simpel. Het is, voor degenen die het niet weten, Hamilton is een musical. Die musical die draait op Broadway en op West End. En nog volgens mij 2-3 andere plekken. Heel veel andere plekken, ja. En wat hebben ze in het begin gedaan, toen het eigenlijk voor het eerst draaide op Broadway, hebben ze hem gecaptured. Ze hebben ze gewoon in 3 dagen tijd hebben ze de hele show opgenomen. En meestal is het bij musicals niet zozeer de bedoeling om dat uit te brengen. Het is meer voor jezelf, of als er een keer een luxe uitvoering is, dan doen ze het daarmee een keer doen. Alleen, ja, dit lag op de plank en dit is gaan kriebelen en gaan jeuken. En toen zeiden ze van nou, dit jaar komt In the Heights uit, ook van Lin-Manuel Miranda. En dat is echt een film. Mm-hmm. Ja, dat gaat deze zomer gaat dat uitkomen. Weet je wat, dan doen we volgend jaar Hamilton. Weet je, dat is een beetje een leuke opbouw. Dan heeft iedereen een beetje kunnen zien wat In the Heights doet, zeg maar. Want het is natuurlijk eenzelfde soort feeling, hè. Of als het over hip-hop en rapmuziek gaat. En er is ook een musical wat dan naar een film is gezet. En dit is een musical wat alleen maar musical is. Dus dat wordt een hele vreemde gewaarwording, hè, om te kijken naar een theaterstuk, zeg maar. Ja, voor mij niet, maar ik snap nee, dat maar veel mensen... voor veel mensen wel. Maar dan heb je een beetje een opbouw. Maar ja, toen kwam corona en die zei van, nou oké, dan dat betekent voor Disney. We gaan niet In the Heights uitbrengen, want dan maken we miljoenen verlies. Die verschuiven naar volgend jaar. En wat doen we dan? Want we hebben die streamingdienst en dat Hamilton was al getaped. Dat lag kant en klaar op het schap. Dan halen we die naar voren, zetten we die op Disney Plus, waardoor we miljoenen in 1 dag kunnen omzetten. Ja, en in de komende weken nog wel. Maar wij wisten toch al heel lang dat Hamilton kwam. Ja, dat wisten we al, maar het zou volgend jaar in de bioscoop zijn. Kunnen ze toch ook die ondertitelaar lekker eroverheen laten gaan? Ja, maar dat zou pas voor volgend jaar hoeven. Dus waarom zou je dan nu geld uitgeven? Want in Nederland is dat gewoon één mevrouwtje die al die dingetjes ondertitelt. Die kun je laten ondertitelen. Ja, maar dat betekent dat je dit jaar geld uit moet geven. En waarschijnlijk zal ergens in die boekhouding hebben gestaan tot ze volgend jaar dat geld gingen uitgeven. Ja, maar daar komt ook heel veel geld dat nu niet komt, dat vorig jaar pas zou komen. Nee, dus dan ga je nu niet geld uitgeven, want dan kun je geld besparen. En ik vind me heel raar. Dus dan knikker je het gewoon op Disney Plus. En dan zeg je met een subtitletje erbij, hey jongens, we hebben geen ondertitels. En dan kun je dat geld in de pocket steken. En dat is gewoon heel slim besparen, want het gaat niet alleen over Nederland, maar het gaat over heel veel delen van de wereld natuurlijk. Waar je moet ondertitelen. En als je dat allemaal niet af hebt, dan scheelt je dat op dit moment gewoon cash. Daarbij, je hebt nu cashflow, dus nu kun je weer geld daarvan misschien herinvesteren. Dus dat zijn wel wat mogelijkheden. En ja, maar dat was toch gewoon... iemand moest toch ook die In the Heights gaan ondertitelen? Ja, maar die zal waarschijnlijk gewoon in productie klaar zijn geweest al. Ja, maar dan nog. Ik blijf raar vinden dat je dat gewoon... Je zet het erop, dan moet je het ook ondertitelen. Ja, maar ik denk gewoon tot de keuze... van hoe snel dat omgeswitcht is in die paar maanden tijd... tot ze daar gewoon niet de tijd voor hebben gehad om het te doen. Denk ik. Ik vind dat zou kunnen, maar dan vind ik het nog een rare reden. Want er zijn gewoon heel veel mensen in Nederland... die toch Engels niet tot een niveau hebben dat ze het snappen. En dan vind ik het toch zonde voor. Nee, maar aan de andere kant, je kijkt naar beeld. Dus je zou het ook gewoon kunnen kijken. True, zeker. Je snapt wat er gebeurt. En dat is ook hetgene wat... dat was mijn eerste kritiekpuntje dat ik zag. Verder moet ik nog helemaal kijken en daar heb ik heel veel zin in. Wat mag ik dan spoileren? Dat ben ik even aan het denken. Je mag... ik mag alles spoileren. Geen major plot dingen, maar gewoon, wat vind je ervan? Hoe is het in beeld gebracht? Het is gewoon een historisch verhaal, dus als het goed is, weet iedereen dit al. Daarom kijkt iedereen het nog een keer. Nee, Lin-Manuel heeft natuurlijk een boek gelezen. En dat gebeurt af en toe bij Lin, blijkbaar. En dan leest hij een boek en toen kreeg hij eigenlijk in zijn hoofd een soort storyline. En ook gewoon meteen een hip-hop gevoel, want het is een heel erg inspirerend verhaal natuurlijk uit het boek Alexander Hamilton. Dat in 2004 is geschreven. En hij las dat en kwam eigenlijk gewoon met steeds meer... Ja, dit is eigenlijk een heel erg hip-hop verhaal. Mm-hmm. Het is heel rebels, het is heel erg krachtige van ground up opbouwen. Het is, weet je, dat verhaal. En
hij heeft het omgezet naar een musical, Hamilton. En is eigenlijk de afgelopen 10 jaar of iets daarmee bezig geweest. Uiteindelijk kwam het in 2015, denk ik, op Broadway. Ja, het is echt wat ik ervan weet, is dat iedereen helemaal hysterisch werd meteen ervan. Ja, 2015 kwam het op Broadway. Nou, tot het hysterisch is geweest, is ook wel een beetje... Lin-Manuel heeft natuurlijk al een aantal shows geschreven, waaronder In the Heights. Was ook een heel groot succes, alleen op een andere schaal dan Hamilton, zeg maar. Mm-hmm. Alleen, hip-hop is natuurlijk heel erg groot. Dat is het al jaren in Amerika. Dat is het de laatste jaren ook in misschien wel Europa, maar misschien nog wel heel specifiek in Nederland. En de jeugd, tussen aanhalingstekens, is heel erg gewend om vroeger naar een musical te gaan, wat niet direct betrokken is bij die levensstijl. Mm-hmm. Het is heel erg chic en heel erg groot. Hè. Je had het vorige keer over Anastasia bijvoorbeeld. Ja. Dat is heel erg blank, heel erg groot, heel erg drama-melodisch. Bombastisch, zeg maar. Ja. Ja, dat. En dat is heel erg tof en er zit ook heel veel in. Maar iets wat heel erg voor de jeugd geschreven is en heel erg gericht is op dat snelle en dat wendbaar en dat is er niet zo heel veel. Als we heel eerlijk zijn, als we gaan kijken in een netwerk van musicals. Mm-hmm. Zeker niet als het een wat grotere capaciteit heeft. En dan pak je ook nog eens een keer, als Lin zijnde, een boek over een man, een historisch figuur in Amerika, waar waarschijnlijk de meeste jeugd van Amerika niet heel veel over weet, zeg maar. Ja, je krijgt natuurlijk al een beetje geschiedenisles, maar zoveel zal niet ingedoken zijn op Hamilton, want het is natuurlijk niet de first guy waar je het over hebt. En dat heb je natuurlijk over Washington. En dan iets heel snappy, snels maken, iets wat heel erg... Weet je, ik denk dat het gewoon op het juiste moment, op de juiste tijd, op de juiste plaats zichtbaar is geworden. De muziek die is gewoon zo fantastisch hierin. Ja, want de musical zelf, het toneelstuk zelf, dat is al 100.000 keer gedaan. Hè? Dat is niet zo bijzonder. Maar om dat opeens te verpakken op een hele fijne, nieuwe manier, waardoor je niet alleen maar een oudere, beste Broadway groep aanspreekt, ja, maar precies, ook een hele maar jongere ook, groep. Ja. En dan krijg je natuurlijk van, oké, hoe ga je dat positioneren op de markt? Hoe stom dat ook klinkt, maar dat is natuurlijk wel heel belangrijk. Ja, en als je dan opeens optreedt in de White House voor Barack Obama en je laat daar eigenlijk helemaal fan ervan wordt, hè? Je eerste snippet horen, hè? Want hij wist zelf nog niet. Hij was ook aan het twijfelen, ga ik iets ouds brengen of ga ik toch wel dat nieuwe een beetje laten shinen? Nou ja, marketing-wise, dan doe je het nieuwe. En dan sta je opeens een platform waar je de presidenten achter je schaart. Ja, dan begint zo'n balletje opeens veel harder te rollen. En dan krijg je ook het feit dat dus van off-Broadway naar Broadway toe gaat. En tot je dan ook opeens een veel groter publiek kan bereiken. En daardoor gaat er op... Ja, hoe moet je dat zeggen? Het is bij Hamilton echt super snel gegaan, hè? Ja, gaat het voor opeens veel meer leven. En dan ga je er opeens heel veel dingen omheen plaatsen. Want die musical is die musical, hè? Soldaat van Oranje is gewoon... Dat draait daar altijd. Ja. En dan wordt het iedere keer verlengd. Dat is ook een dingetje geworden, hè? Want alles, weet je, alles draait korter dan Soldaat van Oranje. Zelfs de oorlog duurt korter dan Soldaat van Oranje. Ja, zie. En dit is dan zo'n dingetje geworden. Zo van, oké, maar je hebt daar iemand staan die een verhaal vertelt over een immigrant. Die vertelt een verhaal op een hip-hop manier. Die vertelt het verhaal gericht op de jeugd. En we gaan daar langs, gaan we niet alleen maar voor die rijke mensen dit doen, maar we gaan ook nog eens een keer iets voor de mensen met een laag inkomen doen. Ze hebben gewoon tickets die je voor $10 kan kopen. Ja. Welke andere musical doet dat? Niemand. Ja, degene die slecht draaien, die doen het misschien voor dumprijzen. Maar je kunt gewoon, ook als je een laag inkomen hebt, kun je hierheen. Er wordt opeens op zo'n andere manier gedacht over het overbrengen. Ja, mooi hè? Een album maken, jij hebt er ook honderden waarschijnlijk van in je kast staan. Musicals wordt altijd wel een original cast album over uitgebracht. Want ja, waarom zou je dat niet doen? Dat kost niet zoveel. En dan kunnen mensen wat mee naar huis nemen. Het is leuke merchandise. Maar je bent in de hip-hop, dus dan maak je een mixtape. Want dat is, weet je, dat hoort erbij. En wie ga je dan vragen? Dan vraag je de grootheden van de wereld natuurlijk. Dan ga je niet een beetje een B-acteur op de achtergrond vragen. Heel oneerbiedig gezegd.
Maar daardoor ga je... en dan moet ik heel even spieken. Ik had het net voor mijn neus. Waarom heb ik het niet voor... Nou, zeg. Wacht, daar staat hij. Even kijken. The Roots, Busta Rhymes, Nas, Usher, Queen Latifah, Kelly Clarkson, Alicia Keys, Knaan, Jimmy Fallon, Ja Rule, Jill Scott. Ja, Jimmy Fallon ook? Ja, zeker. John Legend, Common, Chance the Rapper. En nog heel veel andere. En die zet je op een mixtape. En die geef je ook gewoon dat nummer eigenlijk in handen. Zo van, ga er maar wat mee doen. Weet je, je mag hetzelfde doen, je mag iets anders doen. En dan kun je zo'n Jimmy Fallon daar ook wel, hè. Dat samen met The Roots, hè, zijn vaste muziekband op stage. You'll Be Back doen. Op een totaal andere manier dan dat je zou voorstellen. Je laat die muziek ook los en die laat je ook door iemand anders gewoon... Ga er maar iets leuks mee doen. En dan begint het nog meer te leven, want dat komt opeens op plekken waar je dat normaal ook niet hebt. En waar gaat Lin dan op talkshows zitten? Dan gaat hij ook in de juiste talkshows zitten, daar weer over praten. Heb je weer, je maakt er clips bij. En dan blijft het zo'n continue flow aan dingetjes van... Dit is ook precies voor de juiste markt. En niet iedereen kan die ticket kopen, want dat ding is altijd uitverkocht. Niet iedereen kan erbij zijn, want ook geldkwestie. Maar ik heb het album, dat kan ik gewoon helemaal kapot draaien. Ik heb een soort mixtape album, kan ik ook helemaal... Daar zitten mijn favoriete artiesten in, kun je ook weer draaien. En zo blijft dat iedere keer maar onderweg. Er is zelfs een polka-versie van een bepaald nummer van Weird Al Yankovic. Maar is er ook een echte cd uitgebracht, ja, zeg maar, van de voorstelling met de acteurs daar? Ja, en daar wil ik het nog wel even over hebben. Ik moet wel even kijken naar de tijd, want anders blijf ik de hele tijd lullen over Hamilton natuurlijk. Ja, maar dat is ook logisch, want je hebt deze week iets enthousiast meegemaakt. Ja, zeker. Nee, in 2015 is de original Broadway cast album uitgekomen. Hetzelfde, hè, zoals ik net zeg, ieder musical doet dit wel. Ik denk dat ik hem al meer dan 150 keer heb geluisterd, als het dan niet meer is. Ik luister hem vaak. Voor jou was die muziek al helemaal ingeburgerd toen je de voorstelling ging kijken, hè? Ja, en dat komt door Jennifer en Tara van de PXL Music, waar ik destijds op zat. Die pushte hem op een gegeven moment dat album. En dan ging net zo achter op hun. Het is gewoon een heerlijk lekker album, want ja, dat hoor je alleen. Daar ga je zelf dingen bij voorstellen, want je bent nog nooit bij die musical geweest, nog nooit bij die voorstelling geweest. Je hebt af en toe misschien wel wat beelden op YouTube gevonden, maar nooit die voorstelling, zeg maar. En dan blijf je luisteren en dat een beetje meezingen, een beetje leuk. En je begint dat verhaal een beetje door te krijgen, maar nog steeds niet alles op de plek zoals het uiteindelijk is bedoeld. En nu... Vorige week kwam dat online en toen zei ik al van ja, ik moet eigenlijk gewoon die dag vrij hebben. Dat is niet geworden, ik heb gewoon gewerkt. Ik heb hem inmiddels 7 keer gekeken in de dagen tot hij uit is, zeg maar. Maar ook gewoon tijdens mijn werk, want het is muziek wat je kunt luisteren. Hè? Klein beeldje, hoeft niet iedere keer te kijken. En dan merk je dat er een verschil zit tussen het album en de show. Heerlijk toch? Er zitten toch weer kleine accenten in, kleine verschillen in, die je echt gewoon denkt, yes, goed dat ze dit hebben gedaan. Want dan wordt dat nog een keer... Zo'n push, zeg maar. Maar hoe leuk is het ook dat je dus dat castalbum, dat wordt altijd opgenomen, waarschijnlijk voordat de show überhaupt begint te draaien. Dan is het gewoon ingezongen. En zo'n DVD-opname, die is vaak als de original cast gaat stoppen. Tegen de tijd dat die helemaal warm gespeeld zijn, gaan ze zo'n voorstelling opnemen. Ja, want de show die je ziet is in 3 keer opgenomen, zoals ik net al zei. 2 keer is met live publiek, 1 keer is voor de close-ups zonder publiek gedaan. Maar je merkt dat daar een productie achter zit. Als het gaat over film, zeg maar. Ja. Dit is als een film opgenomen. Want je kunt wel zeggen, we gaan 1 camerastandpunt doen en dit is voor de cast en crew. Dat is wat heel veel musicals doen, die gaan er geen geld aan uitgeven. Want wanneer gaan we dit nou uitbrengen? Nooit, want we gaan spelen. Zij hebben het opgenomen met, dit willen we ook echt voor DVD maken, hè, of voor de big screen maken. En dan zie je tot er hele slimme trucjes zijn gedaan. Over bijvoorbeeld de snelheid van de cutscenes. Gewoon van hoe snel gaan we naar het volgende gedeelte toe, maar hoe snel gaan we ook de camera laten bewegen? Hoe gaan de close-ups en hoe gaan we dat dan draaien? Er zit 1 stukje in, en nu moet ik even liegen op welke tijd, maar volgens mij 16 minuten 32. Je hebt mee. Echt, dat ene moment maakt voor mij gewoon 2 uur en 40 minuten verder. Je had de rest kunnen strippen en alleen dat stukje laten zien en ik ben blij. Maar weet je dat ik al, op de manier hoe jij dat zegt met dat filmen, hè? Ja. Weet je dat ik al 8 jaar op die verfilming van Soldaat van Oranje zit te wachten? Hij is er, hè? Hij is er. En die is ook met 10 dikke camera's, de verste lenzen opgenomen.
Die hebben ook 2 dagen... hebben 2 dagen volgens mij 4 shows opgenomen. Maar die zijn bang om tickets te verliezen. Terwijl het juist een ticketseller is. Want nu gaan er nog meer mensen denken, dit wil ik ook meemaken. Ik heb aan het begin van coronatijd getwitterd. Ik zeg, jongens, Videoland, Netflix, Soldaat van Oranje, pak je samen. Ga dit uitbrengen. Ja, en jij hebt natuurlijk in een Q-talk een keer over gehad, over een DVD uit België. Ook een verhaal van de oorlog. 45, ja. Kijk, die is heel mooi in beeld gebracht, maar die is niet zo in beeld gebracht als Hamilton en Soldaat van Oranje dat gedaan hebben. Dat is gewoon echt puur camera, standpunten en filmen maar. Maar moet je je voorstellen, dus als je dat nog beter doet. Precies. Ja. En nu er gaan ook heel veel stemmen op, omdat Disney Plus heel veel goed, maar Disney maakt echt fantastische ook original eigen producties, hè? Disney on Broadway. Ga dit uitbrengen. Doe dit. Dit is een ticketseller. Frozen is gestopt op Broadway. Loopt wel nog ergens anders in de wereld. Gooi op Disney Plus. Ja. Kom op met al die producties. Ik denk dat ze dat met Hamilton hebben aangedurfd vanwege Lin. Tot ze daar zo achter staan. Ja. Dat is niet gemaakt door Disney. Dat is verkocht aan Disney. Ja, dat hebben ze gekocht, ja. En tot zij zelf heel bang zijn voor hun eigen IP. Tot ze zeggen van, nou oké, ik durf dat nog niet aan. Want het is echt een grote stap. Maar. En dan ga ik even een ander linkje maken. Want ik zat nog ergens in Hamilton en een verhaal. Maar dat maakt niet uit. The show must go on. Ken je dat YouTube-kanaal? Ja. Van Andrew Lloyd Webber en zo, toch? Ja, Andrew Lloyd Webber heeft zijn musicals ieder weekend gratis en voor niks op YouTube gezet. Maar voor een beperkte tijd, hè? 3 dagen. Vrijdagavond tot zondagnacht. Dus iedereen in de hele wereld heeft de tijd, zeg maar, om het te kijken. En zijn shows van The Sound of Music, Hairspray, Evita, Jesus Christ Superstar, Michael Flatley zelfs, hè, als je het over tapdancing hebt. Mm-hmm. Peter Pan, Cats zullen we even overslaan. Cinderella, The Phantom, Joseph, The Phantom of the Opera en nog heel veel andere. Ja. Hij heeft die ieder weekend online gezet. 1 voor 1. Hij heeft er een beetje promo omheen gemaakt met dit komt komende week en een beetje teasen en dat soort dingen. 3 dagen, een goed doel erachter gangen en geef maar geld. Maar al die shows zijn in een productie opgenomen dat je denkt, ja, als je dat nou gemixt, gemasterd, helemaal fijn had gemaakt, echt als een hier gaan we ook echt meer mee doen, zeg maar. Mm-hmm. Dan had je er nog veel meer uit kunnen halen. Maar dit ziet er al zo goed uit. En hier zijn gewoon... En dat is een nadeel, want hij haalt ze offline, hè. Dus ik kan niet zien hoeveel mensen er hebben gekeken. Maar als ik alleen puur naar de trailers kijk, gaat het tot meer dan een 500.000 mensen die naar de trailers daarvan hebben gekeken. Of naar de enkele song. Dus laat staan hoeveel mensen daadwerkelijk de video's hebben gezien. Dat zal nog veel meer zijn geweest. Alleen al zijn announcement 3 maanden geleden heeft meer dan 2 miljoen views. Er is publiek voor. En ook publiek dat wil betalen. Maar überhaupt, kijk, er zijn ook nog heel veel producties die van vroeger opgenomen zijn in een hele goede kwaliteit. Ik heb hier thuis, dat mag helemaal niet, maar dat heb ik wel, genoeg dvd's liggen van Joop van den Einde producties, maar dan de versie met 5 camera's. Want vroeger was het zo dat ze gewoon 1 voorstelling volledig, een try-out was dat. Die filmen ze volledig, want daar kunnen ze dan de reclame uit op maken, die shots. Kijk, tegenwoordig zeggen ze, oké, we maken een EPK, doe maar eens even wat. Doe alleen dat stukje 30 seconden en de filmen dan dat 30 seconden. Ja. Gaan ze heel gericht filmen. Ja, maar vroeger werd gewoon de hele voorstelling gefilmd. Ja, dat is natuurlijk ook wel een manier en dat is natuurlijk een stukje promo van, oké, hoe ga je daarmee om? Als je ziet hoe lang er bepaalde shows lopen, hè? Les Miserables, Hamilton, Cats misschien ook nog wel. Ja, zeker. Maar nog een hele hoop andere. Phantom. Dan is de vraag, hoeveel promo moet je daar nog voor maken? Dus iets nieuws maken doen ze bijna nooit meer. En het zijn allemaal die oude beelden die ze daarvoor hergebruiken. En als je dat in 1 keer goed hebt gedaan, kun je daar heel veel uithalen, zeg maar. En dat is natuurlijk wat bij Hamilton zo tof is. Zij maken allemaal nieuwe content. Zij zijn met de castmembers zijn ze een soort backstage vlogs gaan maken, zeg maar, waar van alles gebeurde. Ze hebben Hamilton drops gemaakt. Ze hebben andere artiesten dus gevraagd om mee te doen. Ze hebben gastrollen. Ze hebben heel veel. Lin-Manuel doet natuurlijk heel veel voor de maatschappij. Hè? Heel veel voor de groepen die het minder hebben in de wereld. Hij laat zich op die manier ook zien, wat ook weer iets zegt over Hamilton. Ook weer iets zegt over hem. Ook weer iets zegt over de productie.
Het feit dat hij zijn productie op een gegeven moment heeft gebracht naar Puerto Rico, na de ramp die daar plaatsvond. Weet je, allemaal van dat soort dingen is natuurlijk qua promowijs super slim gedaan. En dan ben je niet afhankelijk van dat ene momentje dat je opgenomen hebt aan film. Nee, dat kun je... Ik denk dat ze dat bij Hamilton überhaupt heel erg goed hebben aangepakt. Ja, en dat is ook wel iets dat moet letterlijk in je bloed zitten, want anders doe je dat niet op deze manier. En daar heb je zoveel passie voor. En het is natuurlijk het voordeel dat Lin de schrijver is, de maker is, degene die aan het performen is, degene die daarover meedenkt. Hij is dan ook wel het gezicht natuurlijk. Maar dan krijg je opeens op je beeldscherm, op Disney Plus, je Hamilton release, zeg maar. Ja. En dan begin je te kijken, wie is die cast? En daar zitten ook gewoon hele leuke mensen in, zeg maar. Want, dit is echt... Ja, ik herkende ook aan mensen, want ik heb vroeger Rent gezien en die is ook heel mooi in beeld gebracht. Ook zoals Hamilton, zeg maar, met verschillende camera's. En een van de actrices die erin speelt, die was Mimi in Rent op Broadway. Die herkende ik. Weet je wie dat was? Ik weet haar naam even niet. Want als je nu gaat kijken, het draait natuurlijk, het verhaal draait om Alexander Hamilton. En we gaan lekker niet spoileren, want anders wil David niet meer kijken. Maar ga ik gewoon met z'n allen kijken. Dat is natuurlijk de hoofdpersoon. Die ga je natuurlijk heel veel in dat beeld zien. Maar het is natuurlijk een redelijk kleine cast. Dus iedereen zit daar wel redelijk veel in die 2 uur en 40 minuten. En op een gegeven moment heb je Jonathan Groff in je beeld. Leuk. En ik moest ook even 2 keer kijken. Ik denk, Jonathan Groff? Ja. Maar bij mij zat natuurlijk het beeld van de Engelse, want ik ben vorig jaar naar de Engelse versie geweest. Ja, je hebt hem live gezien ook, hè? Ja, ik heb hem live gezien en hij speelt de koning, King George. En nou, daar zit me toch een mimiek in dat gezicht. Dat is echt, je gaat ervan smullen als je het gaat zien. Maar wat me nog veel meer verbaast is eigenlijk degene die de vrouw van Hamilton speelt. De rol van Eliza Hamilton. Philippa Soo. En echt, zij heeft de beste rol van het hele stuk. Gewoon beter dan Alexander. Misschien is zij dat wij gaan zoeken, hè? Nee, zij is het niet, maar ik weet wel, ik weet wel wie je bedoelt. Zij heeft zo'n krachtige, hoe moet je zeggen, rol. Maar ook het overbrengen van haar emoties. En dat gaat tussen heel veel verschillende dingen, maar dat zal je verhaal later nog wel duidelijk worden. En dat is zo ongelooflijk goed gespeeld. Dat ik denk, dit is, weet je, nog eens, weet je. Ja. Dus ik heb ook echt gewoon in die 7 keer dat ik heb gekeken, buiten het feit dat 16 minuten 32 momentje, iedereen die dat gaat zien. Dus gaat u die 16:32 opzoeken. Dat is een shot van nog geen 2 seconden, als het niet korter is. En dat is voor mij echt zo, dit is het. Dit is waarom het zo goed is. Als het gaat over een beeld brengen, en is niet zozeer over Ja. En ja, het is echt zo'n ding. Ik snap dat Disney het helemaal gaat uitmelken. Tot ze die trial days eruit hebben gegooid. Al doen ze dat voor een tijdje, zeg maar. Alleen de grootste vraag is nu, en dan denk ik wel even dat ik een beetje richting die afronding daarvan ga. Waarom? Hoe moet ik anders brengen? Het staat nu op Disney. Ja. Maar het is niet van Disney. Nee, het is niet van Disney. Ingekocht door Disney. Het is een productie die nu op Disney Plus staat. Alleen voor hoe lang? Want dat maakt ze natuurlijk nooit bekend. Ja, ik heb het gevoel... Dit zal erop blijven staan. Nou, ik heb het gevoel dat ze die eraf gaan halen. Niet zozeer op snelle korte termijn, maar op termijn. Ik moet heel eventjes iemand opnemen, een momentje. Waar ik het over had. Want we hebben echt geknipt, mensen. Dus dat hoor je. Disney Plus en het zou eraf gehaald gaan worden. Ja, want ze hebben namelijk een redelijk laag bedrag betaald. En ik kan me het gewoon niet voorstellen dat ze daarvoor de volledige recht hebben weggeschreven. Dus ik heb het gevoel dat ze destijds en dat is puur een gevoel, hè? Gewoon puur naar geld kijkend. Ze hebben er zo weinig aan uitgegeven. Volgens mij lag dat ergens, en dat ga ik nu zeker liegen, maar volgens mij lag dat er rond de 70 miljoen. Ik kan me niet voorstellen. Maar Lil Manuel zit nu wel helemaal in Disney-stal, hè? Ja, dat kan, maar dat maakt niet zoveel uit. Want dit staat een losse productie. Die productie is niet betaald door Lin. Die productie maar is ik vind 70 miljoen voor een Wacht. Wat dit Disney...
paid for Hamilton. Dat moet een Google search zijn. 75 miljoen, zie je wel. Ik zat goed. Maar is het toch lekker voor een voorstelling die je op film gebracht hebt, dat je er 75 miljoen voor krijgt? Dan ja, maar netjes. Maar dat is niet heel veel geld voor zo'n grote productie. Want als jij nu al zegt, ze hebben 70% meer abonnees, dan is dat dus in 1 dag teruggehaald. True. Dus daarom heeft Disney ook met Marvel zo ontzettend leuk geboerd. Maar dit is ook gewoon... Kijk, die producent die had het waarschijnlijk niet verdiend als hij dit zelf had ergens anders had ondergebracht of wat dan ook. Nee, maar het is... Disney paid 75 million for the production film rights earlier this year. Dus ze hebben niet de show opgekocht. Dus het is... ik ga ervan uit dat ze dit een limited tijd mochten. Dat zal waarschijnlijk een deel zijn geweest vanwege het feit dat ze naar de bioscoop zouden gaan. Dan krijg je dan natuurlijk revenue uit en bla bla bla. Dus dat zal wel daarin verworven zitten, zeg maar. Hè? Dus dan zeg je dat. En dat is nu naar streaming, dus er zal ook wel een rekensom achter zijn gehaald. Maar ik ga ervan uit dat ze dat op een gegeven moment offline halen. En dat zou me niet verbazen tot dat op een heel slim punt is van, zeg maar, de oversprong naar In the Heights. Ik weet het niet. Ik heb er nu nog niks gezien dat er iets van Disney Plus gebonjourd is. Nee, ik ga ervan uit dat ze dat sowieso een jaar of zo erop laten staan. Maar het zal niet Infinity voor Disney zijn. Want dan had je het gewoon moeten kopen. En ik denk dat ze gewoon alleen maar de rechten hebben gekocht. En de rechten schrijf je niet weg voor meerjarig dan een bepaald aantal jaar. Dat doe je met als je het goed hebt gedaan in de muziekindustrie, voor je platen ook niet. Sommigen die hebben hun platen levenslang weggeschreven. En dan ben je nooit meer eigenaar van je stuff. Is niet zo handig, zou ik in ieder geval. Dat zijn de voice work contracten. Ja, dat is niet zo handig. Maar die 75 miljoen, als je het gewoon puur kijkt op geldbasis, zeg maar. Dat heeft Disney gewoon nu in een weekend terugverdiend. Zeker en vast. En natuurlijk hebben ze natuurlijk al meer dingen erop staan. En dan hebben ze ook nog wel meer kosten. En dat bla bla bla. Snap ik allemaal. Maar na 1 weekend stoppen de abonnee-stijgingen niet. Dat zal nog wel even doorlopen. Want dit gaat zo rondspreken, hè? Over Hamilton gaat rond. Dat komt nu opeens weer overal op tv. Dat komt overal door. Dus ja. Mocht je de kans hebben, dan neem nu even Disney Plus. Nu. Je gaat toch je vakantieperiode ook allemaal in. En dan kun je lekker die Frozen 2 documentaire ook kijken. En er staan nog heel veel andere lekkere Disney films op. Ja. En we hebben het al vaker gezegd tijdens de Q-Talks. Maar Disney Plus is echt wel eentje die je wilt hebben. Die wil je niet. Dat is. Als ik nog maar 1 over mag houden, hou ik Disney Plus. Ik niet. Nee, ja, laten we dat bruggetje nog niet maken. Want ik ben weer lang genoeg aan het woord geweest, zou ik zeggen. Zal ik een tip geven? Ga jij een tip geven? Ik denk dat we daar aan balans tip zijn. Ik heb een tip die mensen waarschijnlijk allemaal al gezien hebben. Maar de tip van mij is om het te gaan herbekijken. Want zoals ik er straks al vertelde, ik heb sinds afgelopen zaterdagavond Amazon Prime. Dus het is heel leuk dat ik daar ook weer eens rond ga kijken. Maar ik ging er doorheen bladeren en dan zie ik toch dat 2.5 Man erop staat. Dan ga ik gewoon weer helemaal opnieuw beginnen. Hè? Dan ben ik lekker bij seizoen 1. We zijn nu bij aflevering 10. Dat zijn maar afleveringetjes van een half uurtje ongeveer. 25 minuutjes. Je kent het, je bent dingen vergeten en je bent gewoon weer helemaal aan het genieten. En dat is gewoon zo lekker om eventjes zoiets tussendoor van herkenning te hebben. En hetzelfde wat we met oppassen hadden, hè, dat kun je ook helemaal terugkijken. Hoe lekker is dat? Dat het weer wacht, oppassen, helemaal terugkijken, waar dan? Nee, jij bent er toch aan het terugkijken nu? Ja, maar er komt steeds maar 1 aflevering per 2 dagen uit. Maar je kan wel... Oké, je kan niet binge-watchen, maar je kan wel terugkijken. Maar ik ben dus nu lekker... er staan allemaal, alle seizoenen staan erop. Dus ik ben eventjes helemaal voorzien. Ja, dat kan ik me voorstellen, want Amazon Prime heeft nog heel veel meer dingen erop staan. Een paar klassiekers hebben ze erop op staan. Ook bijvoorbeeld de Goldbergs. Daar ben ik ooit bij Netflix mee begonnen. Eerste 3 seizoenen. Toen is Netflix ermee gekapt. En er staat de 6 seizoenen lang op Prime. Dus ik kan ook daar ook wel lekker verder kijken. Maar wat ik hiermee wilde zeggen is... Het is zo lekker om zo'n oude klassieker gewoon weer eens lekker op te pakken. Die wat je ooit misschien eens 2 seizoenen op DVD hebt verzameld en toen mee gestopt bent. Heerlijk.
Ja, ik ben even nadenken. En naast dat, Amazon Prime. Je kunt nu ook, hoe noem je dat? Nou ja, zeg, ik ben echt zo, ik heb websites openstaan, moet ik gewoon niet doen. Je kunt profielen aanmaken. Dus dat, echt? Dat vanaf gisteren kan dat. Serieus? Want dat betekent dat je het ook in principe zou kunnen gaan delen. Ik deel het namelijk. Dus ik heb geen eigen lijst. Nee, en dus inderdaad voor je kijklijst is dat handig. Maar ik hoop zo, want dat is echt zo kut aan Prime Video. De recommendations zitten daar gewoon niet in. De scrolllijst werkt echt heel slecht. Ja, klopt. Maar als je een beetje door hebt waar je moet kijken, dan staan er echt hele toffe films op. Ik heb daar in mijn te kijkenlijst de hele serie van Step Up eens een keer in gezet. Die moet ik eens een keer gaan kijken. Ken je die serie? Nee. Filmreeks? Niet de serie, want de serie staat op YouTube. Maar de filmreeks Step Up, ja, dat is ook gewoon zo'n dans-hip-hop dingetje. Dat is gewoon lekker om te kijken. Gewoon brainless. En het Moes zit erin. Moes. En dat is super tof. Nee, maar er staan ook nieuwe films op, zoals The Joker, Yesterday, Downton Abbey, The Goldfinch, Blinded by the Light, wat natuurlijk ook een hele leuke film is. Ja. Het is, er staat best veel op Amazon. Maar waar maak je zo'n Amazon Prime profiel aan dan? Want ik zie het in de app niet staan. Gaan we dat in de uitzending uitleggen of gaan we het er gewoon Nee, mag je me zo een keer uitleggen, maar ik was even snel aan het kijken. Ik denk, ja, maar dat kan. Ik heb er gisteren alvast 3 aangemaakt, dus een aantal mensen in mijn omgeving zijn blij. Want ik deel hem ook met mijn beste vriend, dus vandaar. Hij heeft mijn Videoland, ik zijn Amazon Prime. Ja, tot 6 profielen kun je erin aanmaken, als ik het goed heb onthouden. Nice! Dus dat is Prime Video. Wat is jouw tip voor deze week? Ja, zeg het dus. Wat voor tip zal ik geven? Zeg het dus. Ik weet niet, wat is jouw tip? Wat vind jij? Wat heb jij deze week? Waar heb jij van genoten? En denk je, dat moeten andere mensen ook eens doen? Nee, weet je wat? Ik ga gewoon schaamteloze plug maken voor het bedrijf waar ik werk. Zal ik dat gewoon Kom in de zomer, want ze zijn open. Nee, we zijn niet open. Ik ga met vakantie. Hier, rot op. Nu heb ik op vakantie ook. Nee, dit is even breder. Ik ga dit gewoon voor diegenen die een beetje in de regio van Limburg wonen of zin hebben om te reizen tijdens deze zomerdagen. Kijk naar buiten en ziet dat het allemaal grijs is. Gray. De popsector heeft het heel zwaar. Zoals jij ook weet. Goh. Waardoor de provinciale popkoepel Pop in Limburg samen met Alleen heeft bedacht: we slaan de handen in één en we lanceren in de week van 13 tot en met 19 juli de Week van de Limburgse Popmuziek. Daar is heel veel van te vinden, want popmuziek is natuurlijk een heel breed woord. Maar het doel is, laten we weer concerten organiseren. Ja. Met z'n allen. En laten we dat ook doen op een manier dat we de Limburgse muziek in een spotlight zetten eigenlijk. Op leuke plekken, van tuinen tot poppodia, van cafés, waar het dan mag, hè. Tot jeugdhuizen, jeugdhonken. En we laten gewoon weer leuke dingetjes neerzetten. En toen ze dat vroegen en deden, zei ik vanuit Poppodium Volt doen we er natuurlijk graag aan mee. En wij hebben 5 concerten volgende week staan. Ja. Waarvan er 4 in Poppodium Volt gaan zijn. En eentje hebben we er buiten geplaatst. Dus ze worden daar opgenomen? Nee. Je kunt er gewoon bij zijn. Je kunt gewoon nu tickets kopen. En ik heb net even naar de ticketstand gekeken. Er zijn nog enkele tickets. Maar het gaat snel, want we mogen maar 47 mensen binnen. Ja. Maar je kunt dus weer naar concerten toe volgende week. En dat is eigenlijk gewoon de hele volgende week. Door de hele provincie gebeuren er dingen. Wij vanuit Poppodium Volt doen het natuurlijk lekker in Sittard. En ondertussen wordt er een foto gemaakt. Ik weet niet waarvoor. Maar je hebt een leuk hoesje. En, dank je. Ik maak ook soms promo op de Insta-stories. Ja, goed bezig. Vanaf maandag 13 juli, wij hebben dan op die dag 37 Degrees staan. Een heel leuk, 37 Degrees? Ja, een heel leuk boyband, popbandje. Echt superleuk. Veel te veel autotune, maar het is superleuk. Maar die dag speelt ook bijvoorbeeld Tracktime Rumors in de theaterboerderij Boeket. Ik heb geen idee waar dat is. Waar zou dat zijn? Nederweert. En dat is bijvoorbeeld om 4 uur 's middags. Wij doen het om 8 uur 's avonds. Maar overdag is bijvoorbeeld Tommy Gezer te zien om 12 uur. Of Robert Duif. Op de dinsdag krijgen wij over de vloer Bas Kokkelmans. Ook weer om 8 uur 's avonds. Want ik heb echt geen zin om 's middags concerten te organiseren.
Dat is een beetje lastig door de week, vind ik altijd. Dus ik doe het lekker 's avonds. Maar overdag is er Joep van Wegberg bijvoorbeeld. Of Maxime en Glyn. Op woensdag kun je bijvoorbeeld Lotte Walda zien. Of Walden zien. Hey, Lotte Walda, hè? Dat is een leuk verhaal. Ik heb vroeger met mijn beste vriend, de Amazon Prime dealer, altijd de open podiumavond van onze school, het Romboutscollege, gedaan. En daar was Lotte Walda ieder jaar een van de deelnemers. Ja, tuurlijk. Lotte is overal altijd te zien. Lotte is altijd goed bezig. Leuk is dat. Die is echt wel goed terechtgekomen, hoor. Nou ja, je ligt eraan wat je allemaal goed terechtgekomen noemt. Zij is in ieder geval lekker bezig en aan de weg aan het timmeren. Ja, toch? Op donderdag komt bijvoorbeeld Mala, waar ik natuurlijk veel mee samenwerk. Samen met Denise gaan zij een showtje weggeven. Ik weet alleen niet waar. Even kijken. Ook weer in Nederweert, ook weer bij Boeket. Op vrijdag krijgen wij Stan Smeets, de frontman van Hard to Get. Ik weet niet of je die band kent. Die komt solo optreden. Iets totaal anders from USA komt dan ook niet bij ons, maar ergens anders. Op zaterdag A Minor Problem. En dan staat Mala bij de Music Machine in Sittard. Die show hebben wij natuurlijk wel geregeld. En op zondag sluiten wij af met Ricardo en Ver. In Grenswerk sluiten ze af met de Ragtime Rumors. En op het terras van Grenswerk kun je Vera Nora zien. Ja, het zijn allemaal leuke concerten. Allemaal, of bijna allemaal gratis. Of inmiddels allemaal gratis, maar bijna allemaal gratis, denk ik. Om eigenlijk gewoon, steun de popsector in Limburg. Kom naar shows toe. Geef die jongens of meiden wat geld. Want ze hebben het al zwaar genoeg. En op die manier kunnen we ook laten zien tot de popsector ook nu, ook tijdens coronatijd, nog volop leeft en doet. En probeert er te zijn. En op deze manier zetten we wat heel leuk, denk ik, in de spotlight. Ja, het is wel leuk dat jullie lekker bezig blijven, ondanks dat het allemaal wat lastiger gaat. Ja, dit is natuurlijk wel provinciebreed, zal ik het zo zeggen. Vanuit Volt doen wij dus 5 concerten. Dat zijn ook de laatste 5 van dit seizoen. Wij werken niet met seizoenen, maar voor deze zomer, zeg maar. Want wij gaan daarna gewoon op slot voor 6 weken. En wij komen in september pas weer terug. Zoals heel veel, hè? Ja, een zomerstop is normaal bij een poppodium. Wij hebben ervoor gekozen om dat ook gewoon dit jaar gewoon door te zetten. Omdat het gewoon heel lastig is als wij buiten niks kunnen doen. Wat nog steeds wel redelijk lastig maakt. Evenementen mogen soort van wel met een bepaald aantal mensen en dat soort regeltjes. Maar we hebben daarna gekeken. En voor ons is het heel lastig om op locatie tijdens de zomer, wanneer er toch minder mensen aanwezig zijn in je dorp, in je stad, in je regio. Om dan nog eens een keer succesvolle concerten neer te zetten. Dus daar hebben we ervoor besloten om het niet te doen. En dan kunnen we gewoon beter dicht blijven. Dus dat. True. Dus voor iedereen die nu dingetjes wil doen, komende week vanaf 13 juli tot en met 19 juli zijn er heel veel dingen te doen in de provincie. En ik hoop dat iedereen daar gebruik van maakt en er naartoe komt. En wees niet bang. Alles gaat natuurlijk veel volgens de coronaprotocollen die er op dat moment gelden. Op dit moment is dat gewoon voor ons 47 En die worden echt streng in het oog gehouden, jongens. Dus dat is helemaal prima. Ik draai 4 van de 5 producties. Dus probeer niks te doen, hè. Want dan ben ik er. Dan ben jij er. Dus daar moet iedereen... Dan wordt het slaan. Nee, dat niet, want dan moet ik iemand aanraken. En dat mag natuurlijk niet. En binnen 1,5 meter. Mijn arm is lang, maar niet 1,5 meter lang. Dus niet? Nee. Ah. Nee, maar ik kijk er dan uit om weer wat te doen. Want ik heb afgelopen dagen al wat concerten meegemaakt. Dus ook mijn pagina en mijn site gaan weer iets meer leven. Samen met Grenswerk, waar ik natuurlijk verhuisfotograaf ben, komen er nog veel meer concerten. Waaronder dat ik dit weekend bijvoorbeeld bij Jet Rebel ben. Oh, echt? Ja. Relax. Om maar een kleine naam te noemen. Kleine naam. Ja. Nou ja. Hij maakt een grapje, jongens. Hij maakt een grapje. Ja, maar ik ben ook ben er de komende tijd weer lekker veel te vinden. Dus ik ben weer wat shows aan het doen. En ik hoop dat ik nog wat meer shows in augustus mag fotograferen. En dan, heerlijk toch, dat het weer allemaal een beetje kan. Ja, ik moet zeggen, afgelopen weekend heb ik Tim Knol gefotografeerd en Aquasi. En Aquasi was de eerste en Tim Knol was de tweede. Het was toch weer even wennen om die camera op te pakken, hoor. Ja? Ja, toch wel weer. Toch wel, zaten toch wel wat schoonheidsfoutjes in mijn foto's. Dat ik denk, is toch weer even wat meer oefenen. Toch weer even oppakken, maar dat ging eigenlijk bij Tim Knol meteen weer helemaal goed. Dus dat hoort erbij. Zullen wij maar deze aflevering... het is ook gewoon zo dat het... Ja, we kunnen gaan...
Ik wil zeggen, dat is natuurlijk ook gewoon wel eventjes wennen. Je bent langere tijd... heb je dat niet meer zo gedaan zoals dat gebruikelijk is geweest. Nee, en ik krijg op dit moment... Dan moet je daar ook wel eventjes je feeling voor krijgen en dan eventjes opnieuw... Hè? Het is ook een andere tijd. Je moet het toch je moet meer dingen in je achterhoofd houden. Ja, ik krijg behoorlijk wat restricties opgelegd. Daar was ik heel erg bang voor bij Aquasi. Omdat hoeveel ik mocht bewegen echt heel erg beperkt was. Bij Tim Klok was dat al deels opgegeven. Daar was de show niet uitverkocht, waardoor ik iets meer ruimte had. Dus dat zullen we daar zien als er daar weer uitverkochte shows zijn. Zoals bij Jab Rebel, dan heb ik mijn bewegingsruimte ook weer beperkter. En nu zit er een hele stomme vlieg hier. Het is een rare zomer. Plakkerig, het is regenachtig, vliegen overal. Ja, nou ja. Ik ga in ieder geval wel lekker fotograferen. Vanavond komt er een nieuwe Shark... filmen deze week, Sharik. Ja, jij moet ook oefenen. Ik mag weer. Ja. En ik mag met mijn nieuwe camera. Ja, ik ben zo benieuwd naar het gekropte 4K-beeld van jou. Hij heeft er zoveel zin in. Ja, ik ben benieuwd. Voor iedereen die nu dit heeft geluisterd en dacht, dit is een lange aflevering. Ja, we proberen het onder een uurtje te houden. Het is deze week niet gelukt. Het is er net overheen. Dat komt door dat telefoongesprek wat jij net voor uren hebt gevoerd net. Nee, echt 3 uur. Ik hoop dat jullie in ieder geval een beetje zin hebben om Hamilton te kijken. Ik ga het sowieso nog een keer opzetten. Misschien wel vandaag. Ik ga dit weekend ook kijken. Dus jij hebt beloofd om dit weekend te kijken. Daarna, volgende week zijn we er even een weekje niet. Of we zijn er een weekje wel, maar dan anders. Maar ik denk dat het niet wordt. Het wordt spannend. Tenzij je live wilt instreamen natuurlijk vanuit Disney. Nou, zoals ik net al vertelde, ik mag wel hopen dat mijn video's online gaan. Dus we hebben een hard hoofd in het internet in mijn hotel. Dus dat komt goed. Volgende week slaan we een weekje over. En daarna zijn we terug met weer een Disney aflevering. Wat niet helemaal de bedoeling is, tot dit altijd Disney is. Maar het komt nu even zo uit, mensen. Dus we gaan er sowieso nog eentje doen. Om gewoon eens na te praten over hoe het is in een corona-Disney-omgeving. Maar dan niet zo ver weg, maar gewoon live meegemaakt. Check dus, als je nog niet op YouTube kijkt, check de YouTube-channels van ons. Want dan kun je up-to-date blijven al het nieuwe beeld wat we allemaal hebben. Vanavond de nieuwe Shark Talk. Vanavond de nieuwe Shark Talk. Als je dit luistert vanavond, dan staat het gewoon al klaar voor je. En vrijdag komt een nieuwe clip uit van Little March. Die staat ook nog klaar. En volgende week dinsdag komt een nieuwe clip van Bas Kokkermans uit. Dus er komen op de YouTubes van alles nog. En bij jou komen er volgende week 4 vlogs uit. Nee, wacht. Pre-vlog, 6 vlogs. Nee, daar komen veel video's uit. Maar ik ga het niet allemaal 1 week online gooien natuurlijk. Hè. Nee. Moet ik daar weer op wachten? Kun je niet gewoon van mij sturen? Je gaat volgende week leuk bediend worden. Ik ben benieuwd. Hey, voor iedereen die luistert, dankjewel voor het luisteren. En ik zou zeggen, niet tot volgende week, maar die week daarna. Tot over 2 weken weer. Doei. Bye bye.